Wat is de juiste samenstelling van cement? Nou, dat weet ik niet, maar ik heb tot die ver heb ik alleen maar bouwvakken gespeeld. Hè. Ik heb er verder helemaal geen stand aan of zo. Dus het is geweldig. Ik heb er met heel veel plezier aan gewerkt en alle andere mensen. Het is ook geweldig. Hij is al nu al 16.000 keer bekeken op YouTube en zo. Dus het is echt, ik ben enorm trots op. Na een optreden, hoeveel kusjes deel je dan eigenlijk uit? Nou ja, het ligt aan hoeveel publiek er staat. Er zijn er veel dames die zeggen, Jordi, ik wil graag een kusje of een handtekening. Jawel, ja, maar het is alleen maar leuk. Ik vind het juist alleen maar gewoon leuk als mensen dat vragen. Ik bedoel, ja, daar doe je het ook uiteindelijk voor, toch? Hey, en hoe gaat het met je opa? Met mijn opa? Ja, ik bedoel, we hebben het de vorige keer gehad over mijn opa, mijn opa. Ja. Nou, de arrangementen worden geschreven. Hoe weet je dat eigenlijk? Daar hebben we de vorige keer over gesproken, dat jij het niet meer weet. De arrangementen worden geschreven. Het is bijna af. En nou ja, dan gaan we het voor de bühne gebruiken. En het is altijd leuk, toch? Iets nieuws. Wellicht in het najaar of zo. Ik denk het wel. Misschien moeten we wel een speciale opa-dag in het leven roepen. Ja, nou ja, opa en oma dag bestaat al. Dus misschien alleen enkele opa dag. Ja, wie zal het zeggen? Wanneer is het eigenlijk opa en oma dag? Waarom vraag je dat aan mij? Jij zegt dat opa en oma dag bestaat. Ik had er nog nooit van gehoord. Nou, ik weet het niet. 21 juni. Zie je nu te plekken? Nee, echt niet. 21 juni ging ik verleden jaar naar pretpark op opa en oma dag. Dat bestaat echt. Ken je dat niet? Nee. Oh, nou. Ben je nog op vakantie geweest deze zomer? Nee, ik heb geen tijd gehad. Ik heb 2 weken bij mijn opa en oma geslapen. Omdat mijn ouders waren naar de camping toe. Maar ja, omdat het gewoon niet ging met optredens en door het land en promoten. En moest ik dus bij mijn opa en oma slapen om dan diverse dingen te gaan doen. En ik moet dus morgen weer terug. En dan is nu bijna de vakantie voorbij. En dan weer naar school? Jawel. Ik ga dadelijk weer beginnen met een leerwerktraject. Dus 3 dagen werken, 2 dagen naar school. En dan hoop ik dat ik in die richting dus mijn diploma kan halen. Maar ik doe zeker mijn best. En hard leren, hè. En dan hoop ik dat ik er wel kom.